Hoe voel het? Het is wild, hè? Nee, wat fout? Wat fout? Hm? Zal net weggaan. Wat fout? Praat met ons. Zal net weggaan, heel erg. Ik ben gelijk. Sure, kan ik. Wat? Oké. Sis. Je moet niet opstaan, je gewoon vol. Eerlijk waar, je gewoon vol. Zit in, zal net weggaan. Hij is moerbol. Ik is moerbang voor die goed. Zal net weggaan, zie je nou. Ach nee. Wacht even, rustig even. Excuus. Nog even wachten. Nog even wachten. Grijs haren we. Nog even wachten. Nog een. Oké. Wat fout? Oké. Excuus. Yes, ja? Dat is sterk, hè? Nog eens.